Ok, feliz tarde na Unitur. Ok, nós estamos contentes de portar Awe dia tão especial assim aqui, é verdade? Maneira é tema da titular. Por fim é dia a chega. Ok, nós temos toch iriba não? Ok, de bomba nos pagatino riba é scherm sombra. Nós também mostra eigenlijk paar parte que nós temos que ver in prática. Ok, laten we ons reizen. Terra de amor, nós está agradecido, Senhor, que nos porta a ver junto dentro da igreja. E assim, Senhor, nós por receber a palavra, de qual por preparar-nos para a vida eterna. Guia-nos de mensagem aqui, por meio do Espírito Santo, em nome de Cristo Jesus. Amém. Ok, vamos para o next slide. Ok, maneira nós miramos a pantalla. E visa o dia de matrimônio é dia sempre de emoção e gozo e amor. Ok, o dia tão esperado para ambos, deverá tanto para a mulher como o homem. O dia de qual não te declaram amor publicamente. Ok, publicamente para outro. Pero não te quer ter não. Mas depois da festa, também é responsabilidade não. Agora de meio pondra como é a ver quem te casa vendo. Ah, você vai para trás, vai que hora breita dentro, tá? Pero um que você vai mirar quem te breita. Ok, vai seguinte slide. Ok, Juan 3:29. Ele diz: "Sunco tinha breita, tá é breita como." Mas amigo de breita como que tá para cerca e tá tende tá regocijar. Ok, grandemente para motivo de voz de bruidegom, assim é gozo aqui de mim a querer cumprir. Ok. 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 Dus nós mira aqui não Juan te papi de bruid com bruidegom. Ok, dus quem está é bruid, quem está é bruidegom. Nós vai a seguinte slide. Isaías 6:1, versículo 10 te avisa-nos: "Lo me goza grandemente del Senhor. Mi alma lo regocija de mi Dios." Sim, assim não é, mas ele. Ok, para sombra ela vestime com vestina de salvação. Sim, com vestina de salvação, ela lo rame de manto de justiça. Ok. Maneira bruidegom de adorna sua cabeça com corona. E maneira é bruid adorna sua mês com prenda. Ok. Nós vamos uma slide para nós mirar trove. Bem, maquedis 3, é seguinte slide. No maquedis parte para mirar quanto a Bíblia te apresenta é bruid com é bruidegom. Ok? Ok, para sombra maneira young command
te casa com virgem. Want zoals de Heer getrouwd met een maagd, Ok? Assim é bom o homem não lo casa cubo. zodoende trouwt je zoons met mij, als met mij. E maneira bruidegom tem gozo de sua bruid. Zoals de bruidegom liefde heeft zijn bruid, Assim é bom Deus lo tem gozo de bo. zodoende heeft God ook liefde in jou. Ok. Dus nós temos que mirar com a Bíblia de apresentar a bruid com a bruidegom. Agora nós vamos para o seguinte slide. Hoe zien we daar de bruidegom wordt gepresenteerd? Ok. Hechos não 5, Efésios não 5:31. E Efésios não, next slide. Efésios não 5:31 diz-nos. Pensei homem lo abandona sua tata e sua mama. E lo único sua esposa. En zal het vereniging met zij. E quanto não devia? En dan zullen ze één worden. Ok, lá é assim nós tem. Ok, nossa atenção tem. Ora com homem como é casa, quanto não devia? Als een man en vrouw de huwelijk aangekomen, zullen ze het worden. Não me escuta. Não devia deverá duas pessoas, Er zijn twee personen, pero não uno. maar ze zijn één. Vamos ver? Dus assim na Bíblia de apresentar matrimônio. Zo vertegenwoordigt de Bijbel, presenteert de Bijbel het huwelijk. Ok, agora nós vamos ao seguinte slide. Nós vamos compreender um tique mais de seca de com 1 Coríntios 6:17. Pessoal? 6, ok. Para sombra é promessa a papia de homem como é literal, verdade? Não é? Ok, literal, pero agora que nós vamos de sentido, Kiko, espiritual. 1 Coríntios 6:17 de visa, mas sunco unisu mes com o Senhor, ok? Tá uno, of tá espírito com ele. Onze Heer in de Christus één zijn. Ok, dus aqui nós mira é mesmo contexto, ora, sim, ora com o homem que é uni, com ora com gente uni com Deus. Als man en vrouw zich verenigen, als de mens zich verenigt met God. Ok, dus ora bo uni com o Senhor, bo nota dois mas, sino Kiko. Ah, uno. Verenigd met God, dan ben je niet twee meer, dan ben je één. Ok, vamos ver. Dus de contexto espiritual, a veces a Bíblia também usa a palavra of bruidegom na várias ocasiões. De Bijbel vermeldt ons woord bruidegom op verschillende delen. Ok, lá vamos ao seguinte slide. Next. Então nós mira Romanos 6, versículo 3 até 5. 6, vers 3 tot met 5. Ok, me deco é pida promete na ele, acaba é pida versículo 5 na ele. Dus in de Bijbel van É de bisa of vos no saco turco agora batizado em Cristo Jesus, agora batizado em seu morto. dan zien jullie dat iedereen dat is gebautiseerd. De dood in Christus is ook gebautiseerd. De dood in zijn dood. Ok, agora bem, versículo 5. Para sombra, se nós aguardo unícone de semelhança de seu morto, certamente nós lo unícone também de semelhança de sua ressurreição. Als we verenigd zijn in zijn dood, dan zijn we ook verenigd in zijn weder. Ok, dus door die bautismo, a gente está uni com Cristo. Door de dood verenigt de mens met Christus. Of a mestre uni com Cristo, me avisa. Zij verenigd worden met Christus. So di com, mesmo cos, ora com ele da casa, de verdade? E da bindi lanti, altar, cultura zeinan. Ok, neti vesti, e mulher. Ok, dorna bonita assim, e é homem também com seu flus neti, com pita streak, de verdade? Flor, botar em banda. De cabello
Dus essa é a forma que nós declarar publicamente com nada de outro. Dus de vorm waarin je openbaar aangeeft dat ze bij elkaar horen. A nota é cerimônia e a união. Maar het is niet ceremonie dat wij hebben voor één. Pero essa é a expressão publicamente que nós declarar com nós de outro. Dat is eigenlijk de openbare expressie dat ze bij elkaar horen. Mesmo com o bautismo também. Net zoals de dood. Não tem hecho que você badem a água aí para demonstrar tudo que você diz para o público sabe que o vai renunciar ao mundo e seguir Cristo. Niet alleen het feit dat je in de water wordt gedoopt, betekent dat je eigenlijk gedoopt bent of dat je Jezus volgt. Você tem que tomar lugar de coração. Maar het moet vanuit je hart komen. Da mesma coisa, não tem altar você vai ser duche, me estimado. Dus in de altaar zeg ik tegen je, hey. Pero fé para mim, ora que não é mama que está tão sabe. Verdade? Ben je niet? Moeder en vader wisten het niet. Wanneer je niet wanneer ik ga zeggen, Oké. ik hou van jou. Dan chega mama chega, want ik ken jong como aí dando. Mama komt thuis en zegt, nu is hij weg. Ah, aceita me vrij. Oh, dat is niet. Want die met de mi caso, dat ken je emotie. Dat me importa jong como aan, verdade? In onze situatie van hey. Ok? Dus wat apresentei, pero depois wat vinde parte público. Je stelt naar voor en daarna ga je in het openbaar. Aqui me gemenge sabe, desse sentido espiritual, In de geestelijke leven, nos meeste de nos mente mestra tomar uma decisão cava. geestelijk psychisch, we al een beslissing hebben genomen. Ok, vai seguinte slide. Dan gaan we de volgende. De Corinti que tem Jesus me tem algo de mostrar. Ok, que me dor de bautismo está matrimônio entre nós com Deus. Dus wegens dood, dat is eigenlijk een huwelijk tussen God en ons, Nós está vira com ele. worden wij één. Ok, dus den tour, nem visa de caso lá nos de matrimônio normal. In een normale Ok, a mim den tour mover ang kuting. in alle dames die er zijn, Isso lá. Mesmo um golpe é de mulher também. zoals de dames, Den tour é de homem ang kuting. als de oude Elas coreavam. zijn, De verdade? Também vou te privilegiar. het is een privilege. Vou te bendicionar. Je bent Ok? Dus de mesma coisa, den tour é coisa malo que tem, alle dingen die niet positief zijn, vas com Cristo. heb toch voor de Heer Jezus gekozen. Ok? Dus isso significa era ei, Dat betekent, que for wat unir com Cristo, als je herinnerd bent in Jezus, we não pode wat java jaya wanda. dan kun je niet in de ogen schijnen. Aha, você diz com, eu bem wat me kiko. Adultério, de caso que se com Cristo, adultério espiritual. Als je naar het Satan kijkt, dan zeggen wij wel, het is onvoorstelbaar. Want je bent geheugen naar Jezus en je doet toch een kijkje bij Satan. A homem tem mais pondrende movendo, botar em leuk se vou casar com outro, com o que vou. En bij de dames, wanneer je leeft dat je Wat é leuk? naar een andere dame kijkt, vind je dat leuk? Mas nem é dentro da auto, para mim que é casa, vai começar a sundrir, de verdade? Voordat je in de auto komt en stapt, thuis komt, ligt er al blauw open. Não thuis. Não thuis, foi bem auto. Je vanaf de auto. Ja, wel zie. Dus mesmo com o Cristo também te sentia de forma aí. Dat gevoel heeft ook Jezus Christus. Ok, nós vamos seguinte slide. Dan gaan we de volgende stellen. Ok, vamos ver no comentário adultério, Bijbel de vista sigue. Next. Next. Ok. Agora, nós temos que compreender que o órgão nos cabe bautizar, mesmo com os que nós cabe casa. Begrijpen dat na de dood het hetzelfde als we pas gehuwd zijn. Ladrão também. Er komt een diefje van hoeken. É ladrão de coração. Het is het diefje van het hart. Ando que ela vem base, você Juan 10:10, que ela vem base. E da bisa, é ladrão a bimpa, horta, De dief kwam om te stelen, para matar om te vermoorden, e para destruir. om de zaken te breken. De outra palavra, nós vamos seguindo slide, next. De outra palavra, é ladrão de amor, Het is een dief van de liefde. é ladrão de coração. Dief
lief van het hart. Inimigo que horta bo esposo for di bo. Je wil jouw man stelen van jou. Vice-versa. En vice versa. De caso que de Cristo e que horta Cristo vivo. Je wil Jezus Christus stelen van jou. E dela gabo goza, la ganantira arroz, flor, bright meisje. Je laat het allemaal rituelen doen. Se tu reconhece, te para uau, diz, ok, ora vai haver fiesta, bolo cava, bolo preto, Geloven als het ok? op is, Bolo cava, a boa te 30. dan komt het naar binnen. Ok, quebra felicidade gewoon. Next, quebra felicidade, breed de ecoi. Gezelligheid Sim. brengen. Dus Kiko, vamos saber para que um rato, Kiko a passa com Jesus net depois de seu bautismo. Wat is met Jezus gebeurd net na de dood? Lo que passa com Jesus, Wat is gebeurd met Jezus? dat sucedeu com nós também. Gebeurt ook met ons. Ok, 2 minuten. Ok, met de bijen brother moet echt Nederlands, zodat ik kan me poseren, jullie. Moet ik maar leren. Ok, next slide. So tem pare co importante que não do tradução, the slow gewoon. Ok, Vertraagde situatie. ok. Laten we wachten. Dus nós temos assim, beware of. We moeten zijn opgelet. Ok, siga bij, next slide. Volgende. Mateus 3:16 diz, e depois, ora que Jesus acabou de bautizar, Na de dood van Jezus. que ela sale fora de água, In het water. Mateus 4:1 diz nós, 1. ela vai tentar, meia hora depois de seu batismo, door quem? Door quem? Door o diabo. Ok, next slide. Worden wij door Satan. Mes coisas que de suceder com nós também. Dat ook met ons gebeuren. Next. Então, nós senhor, que ora que nós cabe entregar nossa vida na Cristo, Na de dood worden we ons overgegeven door Jezus. inimigo da bini pe waxi em verdade bota real. De vijand gaat je toetsen. Eta bimi sora bin waxi bota cai dentro trampa nan. Je gaat je verleiden. Ba caso com Cristo, Je bent met Jezus geloven. a outra se wakon e da se rouba verdade e amor e back. Je gaat kijken hoe sterk geloven is voor de Jezus. Ok, dus in de cinta, diabo não te cinta quieto. Jezus zit en staat niet stil. Next. 2 slides depois. Ok, dus aqui nanan umas, next. Dus aqui nana vamos nós aqui nanan, de princípio, me trabalho um rápido, de princípio nossa abseta, com yendi emoção para nós poder bautizar. In het begin zijn we met emoties. Next, para nós Gedoopt poder. worden. Ok, depois sabine Kiko, é matrimônio, é bautismo. Next, Dan komt de dood. nós abandonar o mundo, está abandonar tata com mama, De oude leven laten we achter ons en zo doen we voor onze ouders. para nós vai seguir Cristo. Om de Heer Jezus Christus te volgen. Next, pero o inimigo não está contente agora que você feliz. Maar Satan is niet beter dat je niet volledig krijgt in Jezus Christus. E não está contente que você tenha gozo verdadeiro. Niet dat de echte liefde. Pensei, mesmo da bisa de 1 Pedro 5:8, seja sóbrio, seja alerta, Wees voorbereid. Wees alert. porque o diabo é adversário, está canarão, mas é leão que está grunha. Dwaalt rond om Next. te bevrijden. Dus agora vamos mirar a pantalla, nós tudo mirele, e me vê aqui não está casar. De caso que ele é bautizado, está casado com Cristo. Deze persoon is gehuwd met Jezus Christus. Pero ora vamos que sun su dilante sinta, Maar als je ziet wie ervoor staat, e te busca mo di roba su corazón. hij probeert zijn hart te stelen. Pero você mira ribe e ronchi, un portret. Die foto, Ze é casado e moe. het is zijn echtgenoot. Que men trai de lomba de Jesus, diabo de busca mo di garabo. Achter Jezus Christus rug probeert Next, de duivel te verleiden. aqui namo de mira e pareja aqui um tem lujo, Deze echtpaar heeft geen luxe. pero não tem amor e felicidade e paz verdadeiro. Next, De liefde en de innerlijke rust. regra número 1, depois que eu bautizar of casa, Regel nummer 1. Na de dood nunca dialogar com inimigo. Que é a regra número 1 tá? ga niet in gesprek met de vijand. Nunca dialogar. Next, Ga niet in gesprek met de nunca ser amistade com o inimigo. Wou geen vriendschap met de duivel. Essa é a regra número 2. Next, Nummer 2. pois o diabo sabe algo
Essa detalhes digo. Satan weet bepaalde details. Next. Essa compa capta bo atenção. Hoe hij je aandacht moet trekken. Next. Esta trece conflito. Er brengt conflict situaties mee. Ora bo começa a escutar DJ. Ah, bueno, que vai à igreja depois mais. We willen naar de kerk gaan en dergelijke. Vai começar bom, depois vai começar a falha. Met volle vaart bevallen, maar niet spreken te Next. Nunca separar for de Cristo. Ok? Regra número 3. Jezus Christus nooit. Nunca separar de vocação. Nooit. Diabo de pintar o next. Diabo de pintar o coisa bonita. De duivel betekent alles en alles leidt helemaal. Next. Eta hasi maneta bringa, eta quer pavo. De duivel doet alsof ik je echt niet zie. Vamos remover bom, ela cai. Ik zie je. Ok? Eta hasi maneta bringa pavo. Hij doet alsof je overheen. Next. Eta buscamos de capta boa atenção mais e mais. Om aandacht te trekken. Ok, next. Eta regalava coisa que você gosta. Que você gosta? Ik niet meer liefde, want hij weet jouw zwaktepunt. Ah? Sigue vai next. Ah, depois, ora você quer eta de Deus, ela vem lugar de inimigo. Als ik denk dat de liefde komt Next. van Jezus, maar komt van de duivel. Ok, me trabalho aqui rápido. Ok, esposo começa a duvidar. Riba seu dia especial. En de echtgenoot vergeet op een speciale dag. Pero o diabo se quer. Assim, o diabo se regala algo. Next. Aqui nada de mira aí, nós começa a cair em dúvida. De verdade, bom choice, mas sim. En dan ben ik gezegd, ik wil een goede keuze maken met mijn partner. Ok, next, outra bem. Dus, next, Mateus 4, 2 diz, e depois que ela iu 40 noite, ela ia hamber. Jesus ia hamber. Ja, na 40 dagen kreeg Jezus Christus honger. E a tentador vini, Op de ok? vergelijking is gekomen. Ela disse assim, pieda não vira pão. En dan zeggen ze van ja, dat steen brood worden. Ok. Agora me tenho bij rondaf, lastimamente. De situatie. Ok, next. Nós mira com o inimigo, mira humana lá, impõe de forma aqui para nós poder terminar. Qualquer dia nós vai mais deep dentro. Pero para o mira depois que vou bautizar, Na de dood, inimigo sempre da bini, o coisa não patentava. de vijand komt altijd om jou te verleiden. Pero ele é prático aveta, Maar de afspraak wordt na is, mas que Kiko te cosco é bem tentava com ele. al komt hij met koper in plaats van goud. Lujo, cultura é outra coisa não é. Geen van die dingen Disse ele não. zegt hij gewoon nee. Mita de Cristo Ik Jesus. ben de Heer Jezus Christus. Mita casar com Cristo Jesus. Ik ben de Heer Jezus. Me não por cometer adultério. Ik kan geen overspel plegen. Separar voor Jesus da desgraça. Als ik mijzelf Pensei mesmo com goed van Jezus Christus, pensei mesmo com Cristo para e disse diabo vai for de mim. net zoals Jezus Christus zei van Satan, ga weg. A mim e aba tenho assim é mesmo coisa. Wij het samen doen. Ook Mas o nada que o inimigo te ofereceu não te para largo. niks wat de vijand jou vraagt. É nabo é coisa para abrir o ovo. Het is een kwestie van geven en nemen. Uma vez você cede na je, Eenmaal dat ben je aan hem overgegeven, é abrir mão lagabo dala dan bo. laat je er los en je valt als een klompje van Coisa de bisau tava choice. Het is uw eigen keuze. Pensei awe, Waarom? Vraag. me quer avisnatura snango também entregar na vida sabe. Ieder die vandaag zou overgeven aan de Heer Jezus Christus, Basta bom escovo. die heeft de juiste keuze gemaakt. Dia comida tem 19 ai me tam messie. Toen ik 19 was, heb ik hetzelfde gedaan. 18 ai me tem como jovem de fé. 18 was ik E me que gevolg van de Heer Jezus Christus. e me que bisau me tam me sali fora do mundo. Ik was ook een beetje verdwaald. Me tam me passa de fiesta cultura com Ik ai. heb ook al die levens die meegemaakt. Que man me não tem ainda sem experiência de Er is mundo. een ervaring aan. Me tam me prove opi. Ja, je hebt ook van alles nog wat gedaan. Pero se me comparar Maar als alles balans zet sendo de Cristo e foi Cristo, met Jezus en zonder Christus, tá vale a pena estar em Jesus. het is echt de moeite waard. E vale a pena
vale la pena morir con Cristo también. Dus echt de moeite waard om het woord in de Heer Jezus te sterven. Ok, la conocer de una palabra de oración. Laten we afronden met het woord van gebed. Lastimamente, pero nos tengo cera. Tata de amor, Als lieve Vader, aguentar, Señor, nos presenta e bonita alma aquí de vista. dat zullen de echte mooie mensen aan u voorstellen. Gente nanco a decidir de renunciar al mundo Mensen die afstand hebben genomen van de gruwelijke wereld para seguir. om u te volgen. Tale de amor, duna nang e força, Onze lieve Vader, geef hen de kracht, para sina e nan por vive vida que te requerir de nan. zodat ze een verbieden leven kunnen leiden. Esa que no te final, sino es comienzo. Het is niet het einde, maar het begin. Pese duna nang e fe, We doen namelijk ook de hoop, para nan por 30 e vida de santificación. omdat ze het christelijk leven kunnen beginnen. Y ayuda nan para nan por alcanzar glorificación. En dat ze eigenlijk eeuwig leven kunnen Bendición al Señor, zegenen. lo que nos te pide en el único nombre de Cristo Jesús. We vragen de Heer Jezus Christus. Amén. Amen. Que Dios bendiga a cada uno de vos. En mi proceso todos se fueron, en mi desespero los que estaban huyeron. Pensé que sola estaría y que todo acabaría, que sería mi final. Mas en el proceso pude comprender que el amor de Dios nunca deja de ser. Él dijo que conmigo estaría y su presencia me Dat je acompañaría. Jezus aangenomen hebt als je persoonlijk verlosser. En op de belijdenis van je geloof doop ik u in de naam van de Vader, de Zoon Jezus Christus en de Heilige Geest. Amen. Se vayan todos, menos el Espíritu Santo. Me quiten todo, pero algo jamás podrán lograr. Que yo deje de adorar y glorificar. En op de belijdenis van je geloof doop ik je in de naam van de Vader, de Zoon Jezus Christus, de Heilige Geest. Amen.
stem van de Heer Jezus Christus gehoord. Je hebt hem aangenomen als je persoonlijke verlosser. En op de belijdenis van je geloof doop ik in de naam van de Vader, de Zoon Jezus Christus en de Heilige Geest. Amen. Giovanna Ribeiro Pereiro Gomez, dat je Jezus aangenomen hebt als je persoonlijk verlosser. En op de belijdenis van je geloof doop ik in de naam van de Vader, de Zoon Jezus Christus en de Heilige Geest. Amen. Andrea de Kind. Je hebt de Heer Jezus Christus aanvaard als uw persoonlijk verlosser en zaligmaker. En op de belijdenis van je geloof doop ik in de naam van de Vader, de Zoon Jezus Christus, de Heilige Geest. Amen. Has trovato mi e adorare.
verlossen. En op de belijdenis van je geloof doop ik in de naam van de Vader, de Zoon Jezus Christus, de Heilige Geest. Amen. Israël, Gideon bekend dat je Jezus aangenomen hebt als je persoonlijk verlosser. En op de belijdenis van je geloof doop ik in de naam van de Vader, Jezus Christus en de Heilige Geest. Amen. Bijzonder Vader, jou als jongen, vraag dat u uw projector onder hem zal zetten. Dagelijks door zijn leven zal zijn. Aan de geest van uw overvloedig oren, blijf u vernieuwen en veranderen. Tot u ons, onze Heer en Heiland Jezus Christus. Gideon, visiteer zeker. Martina, heb je Jezus Christus aangenomen als je persoonlijk verlosser. En op de belijdenis van je geloof doop ik in de naam van de Vader, de Zoon Jezus Christus en de Heilige Geest. Amen.
Sydney, je hebt de stem van de Heer Jezus Christus gehoord. Je hebt hem aangenomen als je persoonlijk verlosser en op de belijdenis van je geloof doodbekeerd. De Zoon Jezus Christus en de Heilige Geest. Amen. a Jesús en los mejores años de tu vida, en tu juventud, y pedimos para ti el perdón de todos tus pecados y el Espíritu Santo en tu vida. De acuerdo a tu decisión, tu deseo y tu anhelo, en este momento te bautizamos en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Para ti es una felicidad también entregar tu vida junto a tu hija Sharik, y por el testimonio también de tu madre, que desde Colombia te ha dado los estudios bíblicos. Nos complace presenciar tu entrega a Dios. De acuerdo a tu deseo, de acuerdo a tu decisión y tu anhelo de estar con Jesús por toda la eternidad, en este momento te bautizamos. Te bautizo en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Saber que muchas personas, y qué bueno poder dirigirnos a ustedes en este idioma, y también saber que a pesar de las pocas diferencias o muchas diferencias del idioma, podemos entendernos por el Espíritu Santo. Y quisiera saber si hay alguien de los presentes que...
Psalm 101, 27 en vers 3. De Bijbel zegt, kinderen zijn een geschenk van de Heer. En geef ze als beloning. Zonen, andere vertaling, is een erfenis van de Heer. Kinderen, beloning van hem. Als gelovigen zijn we geroepen om te erkennen dat kinderen in de eerste plaats aan God toebehoren. God geeft ze in zijn goedheid als geschenk aan de ouders. Ze hebben niet alleen de ontzagwekkende verantwoordelijkheid om voor dit geschenk te zorgen, maar het geweldige voorrecht om ervan te genieten. U moet genieten van het leven van uw zoon, Ismaël, totdat hij oud genoeg is en hij zegt, ik heb genoeg van mama en papa, ik ga het bij mijzelf over. Maar ik heb het voorrecht om altijd te genieten van dit geschenk van God. Omdat kinderen van God zijn en door genade als geschenk aan de ouders worden gegeven, is het alleen gepast dat kinderen worden aan God opgedragen. Ze worden niet gedoopt, als in sommige kerken, dopen de kinderen niet. Maar wat doen wij? Dragen ze op aan God. Ik wil nog eens iets zeggen. In 1 Samuel hoofdstuk 1 wordt ons verteld dat Hanna haar zoon Samuel aan de Heer heeft opgedragen. In Lucas 2 vers 22 lezen wij dat Maria en Jozef hun baby Jezus naar de tempel in Jeruzalem brachten om hem voor de Heer te presenteren. Of aan de Heer te presenteren. Nou, dat kunnen we ook zeggen. Op dezelfde wijze is Gregorius en Jordanella, jullie hebben een kind naar voren gebracht om hem op te dragen aan de Heer. En wat willen wij doen op dit moment? Ik wil, voordat jullie dat doen, ik wil jullie vragen om een verbond met God aan te gaan. U zegt dat wij zullen alles in ons vermogen doen om ons kind op te voeden in de vrees des Heeren. Met andere woorden, wij gaan Bijbelverhalen lezen, we gaan helpen om God te leren kennen. We zullen met hem ook bidden. Is dat wat jullie beloven voor de Heer? Wij zullen alles in ons vermogen doen om hem op te voeden in de vrees des Heeren. Amen. Goed. We willen het kind nu opdragen aan God. Kom, pastor. Zullen we eerlijk zijn? Ja, we gaan nu bidden voor het kind. Vader in de hemel, dank u wel voor dit voorrecht dat u ons samen hebt gebracht. Bijzonder bidden we voor Ezemar, Ismaël, Rikkel en Martina. Dragen hem aan u op. We vragen u, Vader, in de naam van Jezus Christus, om hem aan te raken en ook te zegenen. Vader, we bidden, o Vader, voor de uitstorting van de geest. Laat de geest van u overvloedig over hem komen. Laat de geest van u hem vullen. En o Vader, begeleid hem door zijn levensreis. Loop voor hem, loop achter hem. Mag uw handen altijd op zijn schouders blijven. Ik bid, o Vader, voor Gregorius, zijn vader, dat u hem ook zal zegenen. En de moeder, ook Jordanella, ook zal zegenen. Help hun beiden met de opvoeding van hun kind. Mogen ze ook, Vader, de wijsheid van u ontvangen. Dat ze ook geleiding van u mogen hebben.
En de Heilige Geest over hun overvloedig mag komen. Bidden voor ook, Vader. Ismaël, Ritme, Martina, dat u hem zal zegenen. Dat u over hem zal waken. Alle dagen van zijn leven. Zet een hek rondom hem, Vader. En bescherm hem van de vijand. Van alle demonische invloeden. Mag de geest van u overvloedig over hem komen. En hem vullen met uw volkomenheid, Vader. Loop voor hem alle dagen van zijn leven. Mag hij ook geleid worden. Mag hij ook inspiratie van u ontvangen. Mag hij ook wijsheid en kennis van u ontvangen. Wij vragen hem, we dragen hem aan u op. We vragen u om hem aan te raken en ook te zegenen. De Heer onze God, zegenen u, behoeden. De Heer doet zijn aangezicht over u lichten en zijt uw genade. De Heer verheffen zijn aangezicht over u en geven u zijn genade in de naam van Jezus Christus. Amen. Ja, blijf het kind opvoeden in de vrees des Heeren. Die mogen weer gaan zitten. Ik heb een certificaat voor jullie, maar het is nog niet klaar, zo je krijgt het daar af. Ja? Oh ja, dat ook wat nog even. We krijgen ook een mooi cadeautje voor het kind. Ja. Ja. Me descobri lugar, cuida de mim mesmo. Aqui dentro braça na caminho de misericórdia. E dormido danang e medo da disparcer. E dormi carganang me da cerca bom. Oh Senhor, bota mi refugio e a bota mi santuario. Ora comigo tem medo, bota mi lugar de esconder, bota mi refugio, Senhor, e ora com tormenta não presenta. Boutismo alana, contento me por cantar, bota mi refugio. Me descobri lugar, cuida de mim mesmo. Aqui dentro braça na caminho de misericórdia. E dormido danang e medo da disparcer. E dormi carganang me da trece cerca bom. Oh Senhor, bota mi refugio e a bota mi santuario. Ora comigo bota mi lugar de esconder, bota mi refugio, Senhor, e ora com tormenta não presenta. Boutismo alana, contento me por cantar, bota mi refugio.